De zinnen hier het jood dreig. Ja, en dan kan de jas gewoon nog aan, zolang als die zinnen er net is. Maar de temperaturen zijn nog altijd wel aan de hege kant. Zei ik joen en vannacht. De verwachting. Joen en vannacht opklaringstemperaturen noemen bij de 4 graden heen. En de wind matig en vrij krachtig uit het oosten waai en letter misschien oost-noordoost. In het watergebied een krachtige wind en die viert dan met kouder aan. Morgen zinnen, bewolking, meer zin als jood, een temperatuur tussen de 9 en de 12 graden, de hegere temperaturen verder op de provincie. En werd die stevige wind uit het oosten en noordoosten waai matig en krachtig, de krachtige wind in het watergebied. Dan zetten we terug naar het vooruitzicht. Dan komen we een toonzitje maar zo'n zo'n graden, dan wordt het toch wel wat kouder. Maar de zinnen is er nog bij, net al te volle zinnen, let er meer en meer bewolking, maar wel droog. Vrij uit een droogrijn of lichterrein en dan een temperatuur om het bij de 9 graden heen. Op sneeuw is het droog en dat is positief voor het weekend. Dan hebben we het nog altijd nu zo'n graden nu daar. In de nacht 2 graden boven 0 of 1 graad. Kans op frost onder groen, maar dat past erbij in maart. Ja, en sneeuw zal denk ik een droge dag wezen. We maken hem aan, maar weer even in het waarsje.